Het monument is al lang weer makken en de jochtjes doch het weer. Januaris Vliniers koopt een 21-jarige Westereinder de lampjes stikken. Hij wie op stap west en hier een soort alcohol op. Zo volle dat hij net wist dat hij het monument voor Marianne Vaatstra vernield hier. En dat is in Friesland, maar zeker in Zwaagwesteinde, iets wat hard aankomt. Dat heeft impact, want het monument is er natuurlijk geplaatst en geeft gestalte aan een groot verdriet bij nabestaanden, maar ook een groot verdriet wat breed gevoeld wordt in de samenleving rondom Zwaagwesteinde en in Friesland. En dat maakt dat deze vernieling bijzonder is. En dat maakt ook dat het ernstig is. Ook de politierechter spruts van een eerstige zaak. Ze leidde man een voorwaardelijke celstraf op van 6 weken, want nevens de rechter gaat het net om een gewone vernieling. De vernielingen bij het monument van Marianne Vaatstra hebben heel veel effect gehad op de omgeving. Ook op uzelf, want er is sprake geweest dat u niet terug zou kunnen gaan naar Zwaagwesteinde. U zegt, ik weet daar allemaal niets van, maar men vraagt zich toch af, wat heeft je bezield om nou juist dat te vernielen? De piekenvanger is intussen in therapie en druk dwaalde zijn drankprobleem op te lossen. En dat mag ik, want oors moet de Westereinder alsnog de cel in. U zult absoluut niet mogen drinken. Ook niet een biertje na het kippen vangen. Heel simpel. Niks.